Hey mensen! Weet je welke app populair is? Ja, inderdaad, TikTok! En op TikTok heb je allerlei soorten mensen. Dus daarom presenteer ik hier voor jullie 10 soorten mensen op TikTok. Weer niet, shit! Willem, ben je bijna klaar? Mijn hand slaapt helemaal. Ah! Nee, maar dit moet beter. Weet je, als Charlie D'Amelio doet, lijkt het allemaal zo makkelijk. Maar het is echt super moeilijk. Hoe doen ze dit? Ja, maar misschien moet je het gewoon bij andere TikToks laten. Gewoon niet dansen. Wat? Nee. Kom op, opnieuw. Oké. One eternity later. Oh, Dylan, ik ben kapot. Wat denk je van mij, Marit? Waarom zoek je niet gewoon iemand die heel erg veel op je lijkt? Zeg maar zo'n stuntdubbel, maar dan een dansdubbel. Ja, als jij dat kan regelen. Ja, ik ken wel iemand. Oké. Als twee druppels water dit, Marit. Te gek, dankjewel. Dit gaat sowieso viral. Maar wie is mijn lookalike eigenlijk? Het is Celine. Wat? Celine? De mega beroemde TikToker Celine hier in mijn huis? Wat? Maar wacht even, moeten we dat niet even als dat masker afgaat allemaal juichende mensen sound effects doen en zo? Ja, dat kunnen wij best wel doen. Celine, wil je even opnieuw het masker afdoen? Ja, natuurlijk. Tadaa! Ah, te gek. En ik heb niet alleen Celine geregeld, maar ook Michiel. Wat? En Sarah Dol. Nee. Oké. Dylan, wie zijn het? Zijn het de nieuwe stagiaires of zo? Wat, Rick? Wat zeg jij nou? Dit zijn Celine, Michiel en Sarah. Wil je zeggen dat je hun niet kent of wat? Hallo. Ze hebben meer dan 10 miljoen volgers op TikTok, hè? Ik weet niet. Oh, TikTok! Ik haat die app! Waarom? Omdat er alleen maar kinderen op zitten. Huh. Oh. Er zijn ook bejaardenaccounts op TikTok. Kijk naar Marit. Hey! Nee. Ik moet er niets van hebben. Ik ga never, nooit op TikTok! Dat TikTok dus gewoon weer goos verwijderd. Terwijl het enige wat ik deed was een banaan eten. Niet. Ja, echt. Tja, ze zijn wel streng wat dat betreft. Rick? Wat doe je? Niks. Je bent een TikTok aan het maken, hè? Nee. Ik was aan het facetimen met mijn moeder. Jij facetimed zo met je moeder? Ja, ik... Nou, oké, ik was een TikTok aan het maken. En ja, ik vind TikTok ineens leuk. En ja, ik ben ook opeens mainstream geworden. Ben je nou blij? He, is dat wat je wil dat ik zeg? Heb je nou je zin? Non de ju zeg. My bitch got a body like Alba. What up, dog? I'm the alpha. So you better watch out, bro. Oh, Celine, Michiel, kunnen jullie me anders misschien helpen? Ik wil namelijk echt graag op de For You-page komen. Heb je ballonnen? Nee. Heb je een zwembad in de tuin? Nee. Is er een klein meisje die goed kan dansen? Nee. Kan jij dansen? Nee. Kan je voetballen? Nee. Heb je tie-dye-spullen? Nee. Kan je goochelen? Nee. Kan je lipzinken? Nee. Heb je eigenlijk wel een gsm? Ja, tuurlijk. Iedereen heeft toch een... Nee, die heb ik ook niet.
Oké, dit wordt wat. Dan gaan we. Ja. Oké. Zo, eindelijk klaar om te posten. Dylan, wat is hier nou weer gebeurd? Ik heb deze kamer 10 minuten geleden opgeruimd. Ik heb een TikTok gemaakt. Ja, ik heb een TikTok gemaakt. Ik bedoel, waarom heb je deze kamer dan nog niet opgeruimd? Ja, we hebben gewoon een schema. Iedereen heeft hier zijn eigen taken. En ik moet hier alles van je vader, van je zus, van je broer. Jij, hier, je kunt nog niet eens zelf een paar kleren in je tas doen en in de was gooien. Waarom heb je eigenlijk een handdoek op je hoofd? Nou, ik ben je moeder. Mijn moeder? Wat bedoel je, mijn moeder? Nou, op TikTok ben je altijd meteen een moeder als je een handdoek op je hoofd hebt. Wat is dat nou weer voor een onzin, man? Een handdoek op je hoofd en dan ben je ineens een moeder? Kom op, man, je lijkt niet eens op mijn moeder. En heb je ooit mijn moeder met een handdoek op haar hoofd gezien? Natuurlijk niet, dat slaat ook echt helemaal nergens op. Wat is dit voor een onzin, joh? Hey jongens, ik kom even de was doen, hè. Wat een rotzooi is het hier, zeg. Nou, dat... Oeps! Mijn handdoekje. Hey, en jullie komen straks toch wel even lunchen, hè? Jullie moeten niet te laat komen voor de eerste potbakles. Sorry, mam. Het is al goed. Het is al goed! Oké, okay, kijk naar de camera. Benny, kijk naar de camera. Benny. Cengiz, kom eens. Cengiz. Ja, blijf staan. Nee. Cengiz. Hey Celine, vraagje. Daar is ze, top. Top, super Celine, te gek. De verslaving altijd bij de bron aanpakken. En dat was bij jullie natuurlijk de mobiele telefoon. En daarom hebben we vorige week ook bij jullie je mobiele telefoon afgenomen. Het zou kunnen zijn dat jullie de afgelopen weken wat afkikverschijnselen hebben gehad. Dat is normaal. Ja. Hoe gaat het met jou, Dylan? Wel goed eigenlijk, Savage. Ik heb eigenlijk, als ik er zo over nadenk, nergens Renegade last van. Als ik, Hey jongens, ik heb net een telefoon gevonden. Is die van een van jullie? Voor mij! Hey, dat is mijn telefoon! Ik bedacht me net ineens dat die van mij was! Wow. Zo, een heel dekbed. Dit gaat echt fantastisch worden. Ja, Dylan, dat is zo een video met like for part 2. Je gaat het resultaat nooit zien. Ach, Michiel, doe normaal. Natuurlijk laat ze het resultaat wel zien, joh. Joh. Zoveel werf. Oh, dit kan alleen maar fantastisch worden. Jongen. Ja? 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 Like for part 2! Nee! Told you. Ja, wat een appje is het toch, hè? Wat een appje! Ik wil natuurlijk Celine, Michiel en Sarah heel erg bedanken voor het meespelen in deze video. Check ook zeker hun kanalen en hun TikTok. Accounts. En wil je nou een leuke prijs winnen? Dat kan! Ik heb hier superleuke zomerse Hey Mensen sokken. Laat in de reactie weten wat voor mensen er nog meer op TikTok zijn. En een leuke reactie wint dit! Moet die wel echt leuk zijn, dat we allemaal zo doen op kantoor.
De winnaar van de prijs uit de vorige video zit verstopt achter mij, kijk maar. En als je tot hier in de video bent blijven hangen, dan heb je geluk, want er verschijnen nu afspeellijsten in beeld. En als je daarop klikt, kun je gewoon afspeellijsten bekijken op ons kanaal. Klik ook op dit rondje, dan kun je abonneren en dan krijg je een notificatie. Als wij nou... Bel. Later!